Duizenden en duizenden bezoekers dit weekend in Haas voor de vierde editie van Sail Harlingen, oftewel de Tallship Races. Het wie een editie met een soort wien, maar ook een soort willen genietje van de prachtige grote tallships, muziek en alle keer oren voor die vandaag. Oude stempel, wat voor oude stempel? Nou, ik ben hier al een jaar of 3 weer weg. Kijk, maar wel met ervaring op de Eendracht. Ja. Wat maakt dit schip nou zo mooi? Nou, dat is onvoorstelbaar. Je weet niet wat dat is, maar dat blijft iets aantrekken. Of er een magneet is. Want wij komen nu uit de Hoekse Waard, speciaal voor hierheen. Maar mijn vrouw en ik die hebben hier ongeveer, ja, toch bijna 10 jaar gevaren. En qua leeftijd mag het niet meer, want anders waren we nu weer aan het varen. Maar we zijn dus vanuit de Hoekse Waard hierheen gekomen om toch eventjes langs te gaan. Voor de mensen die net bekend zijn met je verhaal, want dat gaat al een paar decennia weer waarom, de sterke jerken in het kwad. Nou, in 1974 ontstaan in de crew bij een paar biertjes. Een vlot bouwen, we gaan een jongensverhaal bouwen. En zo is de eerste sterke jerken destijds bouwd. Daarna is de sterke jerken 2. De eerste is vergaan op de Noordzee. Met de tweede hebben we Engeland gehaald en de derde hebben we Bonaire gehaald. Was de bedoeling dat we Curaçao haalden. Niet helemaal gehaald, maar toch de oceaan over. En we staan nu op de vierde dan? Dit is de vierde, ja. We zullen je net stranden in deze best wel hudde wien, in de haan van Haas, toch? Nee, nou ja, ik vertel net. Kijk, de eerste is strand op de Noordzee. De tweede heeft het gehaald, de derde is weer strand. Dus deze haalt het weer. Dat is de volgorde. Wat is het in deze zeilvaart dat jullie aanspreekt? Ja, dat is gewoon, ja, hoe ga je dat omschrijven? Ja, op het water zijn zeilen is gewoon een geweldig gevoel. Het is gewoon een soort van, ja, een adrenaline kick kan je het ook wel noemen. Maar dan, als je bungee jumpt, dan heb je hem in 1 keer. Maar met zeilen is hij gewoon continu dat je gewoon een soort van, ja, blijdschapsgevoel krijgt. Want je bent gewoon op het water, open zee, niks om je heen. Lekker hellen, dat is gewoon een geweldig gevoel. Is dat voor jou ook zo? Ja, zeker. En het hele leven aan boord met z'n allen. We werken met superveel mensen hier aan boord. We zitten met z'n 50 aan boord. We hebben superveel mensen nodig om allemaal zeilhandelingen te doen. En dat teamwork en dat teamgevoel en met z'n allen éénzelfde doel hebben dat eigenlijk nooit bereikt is. Want er is altijd wel weer een nieuw doel. Dat geeft voor mij wel echt een goed gevoel. Zeker. Ik ben onboord bij een van de, ik denk wel een van de mooiste skippen die je looit. En de Hazes, en ik denk eigenlijk alle vierzen, die kennen dit skip wel. Want als die in Haas komt, dan looit er gewoon altijd. Het is een vaste bekende, kan ik wel zeggen. Dat is de Witte Zwaan van Willem Barends natuurlijk. Laten we even eerlijk zijn, het is ook het pareltje van Harlingen. Het is onze trots. Het is ook de thuishaven van Harlingen, dus het is geen wonder dat het nu extra goed bezocht wordt. Zo'n evenement als dit, Sail Haas, dat, om maar even in de terminologie te blijven, droot op vrijwilligers. Het binnen volgens mij wel een paar 100 die hier alle klusjes doen. En een van die klusjes is het beman van de merchandise stand. Wat rint nou het allerbeste? Nou, de zinnenbril, want die ben maar €2. En de aanzichtkaarten en de hoodies, ja, de t-shirts, eigenlijk van alles wel wat. De jassen op sandalies, je hoort maar een beetje ruim, dat wil, denk ik wel. Hè? Ruim, dan komen ze binnen en dan willen ze wel een jas hebben. En met 10 ogen houden. How do they sleep here? Can you show us? Yes. So we have here on the sides we have bunks that you can open up, and then we have mattresses in here, and we have around 20 bunks. And for the rest of the trainees, they have a number, and then they have hooks in the ceiling that they can hang up their hammock.
Liewe Krol, het is haast de einde van de middag op snijdenmiddag. We hebben 3 dagen Sil Haas achter de rug. Wat is het gevoel op dit stuit? Ik ben overal ik even. Maar nee, geweldig. Het weer even, ik dacht van de morgen, het regende wat. Ik denk maar op een of andere vreemde manier, zodra het dan droog is, dat in één keer komt er van alles. En ik denk, waar komen al die mensen bij? Nee, geweldig. En heel zo blij de mensen aan. De Engelse organisatie die had inmiddels al min of meer onjong wat ze ervan vinden. Die ben heel tevreden. De trainees en de kapiteins uit de schroeven, zat ze juist te zijn over hoe het verroen is en de activiteiten voor haar. Dus ja, meer dan tevreden.